Goeien en welkom. Ijshockey en de Friesland Flyers, dat is het onderwerp Joen in het café. Aan tafel speler Kevin Nijland, coach Chris Eimers. En aan de andere kant van de tafel international Kevin Bruisten en voorzitter Henk Hoekstra. Al meer dan 34 jaar wordt er op hoog niveau ijshockey spelen in Tialf. Eerst als Veenstra Verwarming. Daarna als Veenstra Flyers, BP Flyers, Belgian Flyers, Formido Flyers, Fadeco Flyers, HJ Flyers en 6.nl Flyers. Maar zoend 2011 is het Friesland Flyers. Zo'n keer waren de Flyers achter een waar landskampioen. Maar het laatste kampioenschap is haast alweer 30 in. En dat mat Oors. De man die ter verroring inbrengen mat is de grote verlosser El Salvador. Het is Henk Hoekstra. Hoekstra wie jarenlang financieel directeur bij Sportclub Heerenveen. Verleden jaar werd hij ongesteld als de nieuwe vastzitter van de Flyers. Maar ach, voetbal en ijshockey, het liep het alle jaar wel wat op elkaar. Maar Henk Hoekstra geeft het mes rigoureus in de selectie. De Jury Imports worden voortstuurd en er wordt gokt op jong talent van de eigen jeugdopleiding. Zoals onder andere Kevin Nijland. Blikvanger in de ploeg is een oren Kevin Bruisten. Bruisten komt oer van Eindhoven, is international en wil nou met de Flyers kampioen worden. En om oren tieren definitief herlibby te kennen, had Henk Hoekstra als kers op de taart kampioenenmakker Chris Eimers als coach ongesteld. Eimers had de gave om in zijn tweede jaar bij een club kampioen te worden. Dat keusje flikte hij in Nijmegen en dat liet erbij geleen en dat wat het nou bij de Flyers dwam. Het sommetje is heel makkelijk. Hij is vorig jaar kampioen geweest en die daarvoor net en die daarvoor wel. Dus het zou Alex dit jaar net werden, maar de komende jaar moet hij dan kampioen worden. Nou Chris Eimers, het is duidelijk. De druk wordt opvierd. Kampioen worden dit seizoen. Nee, volgend seizoen. Dus de druk dit jaar is nog niet zo hoog. Oh, die is nog net zo. Maar ja, nou, mooie uitdaging toch? Ja. Zou het reëel wezen om dit seizoen misschien al kampioen te worden? Je hebt stim bovenaan. Ja, maar het seizoen is ook nog wel lang. Dus ik denk niet dat het op dit moment reëel is. Maar op het moment dat we doorgaan krijgen dat het wel misschien gaat lukken, dan zullen we ook niet te bescheiden zijn om ervoor te gaan. En wanneer is zo'n moment er dan? Ik denk dat in het ijshockeyseizoen de maand december, vroeg januari, heel erg bepalend is voor het succes eind maart. Dus al vrij gauw weten we of het reëel is. Ja, dan zal ik het antwoord, verlossend antwoord geven. Ja. Maar de kampioenenmaker. Ja. Nou ja, dat klinkt in ieder geval beter dan een aardje afkoopsom. Ja. Dus, maar goed, nou ja, dat is een mooie titel. Maar uiteindelijk ben je gewoon onderdeel van een bepaalde groep. Ja. En de groep bepaalt ook voor een groot gedeelte het succes. Dan moet je als coach ook niet belangrijker maken dan dat je bent. Maar goed, succesvol best wel. Ik mag oranje nou. Ja, ook dat ging goed. Maar ook dat hebben we samen met de coach van Tilburg gedaan. En uiteindelijk hebben die jongens op het ijs echt een hele goede prestatie geleverd. En een van de jongens is Kevin Bruisten. Hoe wie die belevenis? Dat was een hele mooie belevenis. Vooral omdat je 2 jaar geleden ook al eerder tegen hetzelfde team gespeeld hebt in hetzelfde stadion. En toen maakten we totaal geen kans. En nu ging alles gewoon perfect en alles ging goed. En het was een prestatie die eigenlijk vrij weinig mensen hadden verwacht. En wij kregen het toch voor elkaar. Ja, en dan ben je hem op het hoogste niveau. Onderweg naar het hoogste niveau. Ja, nou ja. Een poging wagen. Je bent nu wel eindelijk een keer dichtbij. Volgens mij in Lake Placid zijn ze erbij geweest. En sindsdien zijn ze niet zo dicht bij de Olympische Spelen geweest. Dus het is zeker een hele mooie prestatie. Ja. Duitsland, Italië, Oostenrijk. Ja. Nou, die bent te pakken toch? Of net? Tuurlijk. Elke wedstrijd is een nieuwe wedstrijd. Ja, dus. zo is het. Maar viel je hem de prikkelingen en kom van nou, als we dit kunnen we meer? Maar het Nederlands team? Ja, maar die zijn er altijd. En elke wedstrijd is een nieuwe wedstrijd. En elke wedstrijd kunnen de twee teams winnen. En ja, natuurlijk zullen ze wat meer kwaliteiten hebben. Omdat het zijn allemaal supersterren, om het zo maar even te zeggen. Maar ja, het gekste is nog niet gebeurd. Dus we gaan er gewoon voor. Ja, zij is dat. En Kevin, is het nou ik die grote doel in het nationale team? Ja, zeker. Ik ben er nog niet bij met het Nederlands team onder 20. Omdat ik graag mijn school graag wil afmaken. Maar ja,
het is natuurlijk wel een droom eigenlijk om ook voor het Nederlands team uit te komen. Ja, maar dan ben je eigenlijk nog hartstikke jong voor zo'n team als de Friesland Flyers, of net? Ja, ik ben 19 jaar, maar ja, het is altijd een droom geweest om in het eerste te spelen voor de Friesland Flyers. En mijn oom en mijn vader speelden ook, dus dat zat er al vroeg in. Op zijn Friesk zeiden we dan, het is dan mij de breileppel ingetten. Ja, zo kan je dat wel zeggen, ja. Henk Hoekstra, de kwaamste vlien hier oktober bij de Friesland Flyers. Wat trof staan? Ja, wat trof staan? Het was net helemaal een verrassing, want wie al eerder een keer vregen trof Danny Mikola, die toenmalig voorzitter wie, en om eens een keer naar de club te zien. En goed, een keer wat gesprekken ervoor gaan. En wat ideeën op papier gebracht en in gesprek met een aantal sponsoren. En toen zei Danny, ja, het wordt misschien een keer wel eens een keer tijd om een keer een oor aan te woord te krijgen. Die ik eerst nog net echt zei, nou, dat steek ik te springen. Want ja, goed, ik bedoel, het kost een heel veel tijd. Maar hoe langer we er nog nadenken, hoe leuker het weer beginnen. Want ja, sport is al je leven en sport prikkelt je ook altijd. Dus ja, toen ben ik er in oktober instapt met Jeannette Veenstra, die toen bij mij in het bestuur kwam. En toen gaan we eerst maar zo'n zenders doen, hoe het oude hier in gang was. En toen hebben we geconcludeerd ja, dat wij denken dat het op een andere manier moest. En zodoende hebben we een andere stroming erin gebracht en een andere organisatie dan zetten. En wat is de essentie van die oren manier? Ja, het is op zich net zo ingewikkeld. Het is een verzameling van mensen. En mensen die er met z'n allen zitten, wij gaan erbij voor. En, goed, maar goed, dan moet je ook nog de goede mensen verzamelen. Ja, goed. Maar ja, even duidelijk verhalen. Want ik bedoel, de club hier wordt verwijderd van hun achterban, zeg maar ik van een historie. Want ik bedoel, de Flyers hebben natuurlijk wel een rijke historie vanuit de Veenstra Flyers periode. Maar daartussen ook wel. En Heerenveen is een ijshockeybalwerk. Dus in feite binnen Nederland maar Peer, Tilburg en Heerenveen denk ik dat wel de grootste balwerken wezen kennen. Maar goed, dan just dat gebeuren en ja, dan mag sorry dat die meesten erbij krijgen, maar ook die historie waar die club komt. En Jan Jansen en nou goed, Gert Nederland, Sjoerd Veenstra die op de achterkant, ik weet wat zei je, goal wordt dat ondersteunen. En dat is wel mooi dat dat bij ons stiert. Want dan wordt die club weer een club. Ja, hè, de huid van Kevin en Jan Jansen. Wat wist je zelf eigenlijk van ijshockey? Heeft verstand van ijshockey? Chris heeft hij een beetje verstand van ijshockey? Ja, nee, gelukkig niet, zou ik bijna zeggen. Nee, iedereen moet. Ik denk dat hij zeker verstand van sport heeft en ook ziet wat er op het ijs gebeurt. En dat is altijd wel leuk sparren. En je ziet Henk ook vaak bij de trainingen even voorbij komen. Dus die heeft ook wel een idee waar wij naartoe werken gedurende de week. En die interesse. Automatisch leer je ook meer van de sport kennen. Ja. Maar verstand van ijshockey had hij net. Dat zijn er heel weinig die verstand van ijshockey hebben. En als het goed gaat heb je daar niet zoveel problemen mee. Maar soms help je het ook wel, net de volle verstand. Soms even van buitenkant er naartoe kijken, helpt het vaak. Ja, hij is het zelf net als een belemmeringsjongen? Nee, maar goed, je hebt wel verstaan krijgen in de loop van de jaren. Ja, verstaan is tussen aanhalingstekens, maar je hebt ook een gevoel krijgen wat sport inhoudt en hoe het georganiseerd wordt, kennen en wat. En in principe is dat in betaalde voetbal of volleybal of basketbal, het is organiseren. En als je de goede mensen bij wil krijgen kennen, want daar gaat het om, en ding duidelijk deel zetten kennen, ja, dan is een sport organiseren, vind ik dat het mooi. Ik bedoel dat het weer goed gaat, dat er een stukje positivisme om die club erin komt. Ja, daar ga je voor. En daar doe je met z'n allen. Ik bedoel, hij heeft de meeste, een gigantisch aantal grote vrijwillige groep die er is, al vanuit de historie. Ja, die zou je weer opbloeien, een grote groep loyale sponsoren. Hoe krijg je die er weer bij? Ja, want het wie natuurlijk het gong net goed. Nee, maar het begint ergens maar dat je wij willen eens naar daar werken. En dan het verhaal weer opnieuw opzetten. Dus het duidelijk maakt je dat wij naar een verhaal mee bezig zijn. Dus het oude verhaal weer hoor. Ik bedoel, wie een team, ja, met alle respect dat wie vorige dat wie ik een beetje deerslijn op ze simpel zijn. En dat moest oors. En ja goed, dan kan je zeggen, ja, we hebben 2, 3 naar jongens op. Maar we gaan rücksichtsloos zijn. We zetten naar teamdeel, maar naar ambitie. En ja goed. Binnen de bond heb ik afgesproken dat we iets met minder buitenlanders werken zullen. Dus de Nederlandse jongens wat meer kans jouwen. Nou goed, en dan krijg ik, ja, dan zult die achterban ik hoor de meesten komen die zeggen, ja, ik wil toch wel wat energie erin steken. En, nou goed, en dan zult een heel stuk dingen weer ontwikkelen. En dat is mooi dat dan een groep sponsoren eromheen haast die al hier bij het ijshockey binnen, die stiepen wij nog steeds. Na Sijs en Kwik en Leen Bakker en Subway, die jongens die al hier bij het ijshockey binnen. Ja, nou goed, ik wil goed, ik ben verkeerd. Dat is wel de backbone. Goed, dan komt het weer. Die komen weer en dan begint het automatisch weer positief te worden. En Nederlandse jongens.
Ja, goed, maar dat zul je het Nederlands team houden onder weekend. Dat wie alleen maar Nederlands jongen. Er zit net voor mij niet een Nederlands-Canadees tussen. Twee. Ja. Maar eigenlijk de kern weer compleet Nederlands. En dus het ken wel. Dus ik denk dat het groep eigener dan ik wat beter is dan alle verschillende culturen erin. Hoe heet hem dat team? Hè, want het team van vorig jaar dat werkt net goed, die zit hem te vol in de kroeg. Nee, volgens mij hem zitten nooit in de kroeg, hè, jongens. Nee, echt niet, hè? Nee. De coach is gek. Maar dat ging echt net goed. Hoe gooi je dan de bezem er terug? Gewoon... Nou ja, de ambitie was duidelijk. En ik denk dat het ook duidelijk wel was waar het aan mankeerde. En dus we hebben gezegd van oké, we gaan hier naartoe en op deze manier. Maar wat is hier naartoe? Nou, dat is om volgend jaar kampioen te worden. Daar willen we naartoe. En dat is het doel? Dat is het doel, ja. En dat zullen we stapsgewijs moeten doen. En ja, goed, en dan hebben ze gezegd van oké, de komende groep jongens komen niet terug. We willen met deze groep verder en met deze coach. En goed, en dan ga je aan het werk. En dan zoek je jongens bij. En nou, dat hebben we ook buiten Heerenveen gedaan met Kevin, Tony Demen en Jurrit Smit, Tony Ras. Die wilde ook graag naar Heerenveen, die wilde ook die ambitie uiteindelijk waarmaken. Die geloven ook in die ambitie. Ja, en dan is het vooral heel hard werken. Maar ook vooral heel erg duidelijk zijn over wat wel kan, maar ook wat niet kan. En, Zijn die jongens? Of zie je zelf? Nou, als coach wil je altijd meer. Als coach wil je natuurlijk altijd een speler erbij of nog iets duurdere speler dan. En uiteindelijk heb je eenzelfde doelstelling. Je wil als bestuur en als coach wil je allebei winnen. Ja. En ik wil dat op de korte termijn heel erg graag. En een bestuur is dat toch voor de langere termijn. Dus buiten het feit dat je de gelijke doelstelling hebt, heb je ook een soort van conflict. Nou, maar dat is duidelijk. Maar daar ben je hem goed uitkwam, steeds maar. Ja, nee, dat is vanaf het begin af aan duidelijk. Ja. Wie ik heel duidelijk in het begin toen spitsen, dat is de lijn waar we als bestuur heen willen. En ja, Chris Koer daarin vinden. En dit binnen de middelen. En dit binnen de middelen wat duidelijk maken waar we staan en wat we heen willen. Alleen ja, goed, dat matrapsje wijs. Ik bedoel, je kan een huis bouwen, ik net en niet in die. Dus, en samen wat ik benaderen. Nou goed. Ja, en Kevin heb je erbij gekregen. Waarom kwam je weer naar de Flyers, Kevin? Wat lutst jij weer aan? Ja, dat zijn meerdere dingen. Sowieso toch de sfeer die hier hangt en de mensen eromheen die toch allemaal eigenlijk iets meer doen dan ergens anders. En ja, als je toch ziet de sfeer die er ook in het stadion hangt, dat heb je eigenlijk bijna nergens op, misschien Tilburg na dan. Ja, dat is toch erg belangrijk, want ja... Wils het hier ik net vol zit. Ja, maar het zijn wel allemaal mensen die een hart voor de sport hebben en die allemaal komen kijken omdat ze het ook echt zelf leuk vinden. En niet omdat ze de grote man willen uithangen op de tribune bijvoorbeeld, of omdat iedereen gaat. Nee, het zijn mensen die gaan omdat ze een hart voor de sport hebben. En dat is gewoon heel leuk om te zien. En ja, dat heb je niet zoveel ergens anders, zeg maar. Nee, oké. Want voor het Yield hoest het net te dwaan. Nee. Verdien je hem niks? Of een beetje? Verdien je niks of een beetje? Ik heb een leuke onkostenvergoeding en ik kan er wel goed van rondkomen nu, maar ik ga geen hypotheek hiervan afsluiten. Nee. Geen huis in één dag bouwen? Nee. Maar daarom studeer ik ook. Ja, dat is XA. Maar dat is het dus, de sfeer. Ja, zeker. En de groep jongens, als je kijkt naar de kleedkamer, ik heb hier al eerder gespeeld en ja, de jongens die uit Heerenveen komen, die zijn blijven hangen dan, die niet zijn weggestuurd of die niet naar andere clubs zijn gegaan. Dat is wel een vaste kern, wat eigenlijk gewoon al vrienden zijn. Ja. En de groep eromheen is gewoon heel erg leuk. En dat is toch heel erg belangrijk, omdat je elke dag toch moet trainen. Ja, je zit bovenop elkaars lip natuurlijk en je moet samen doen. Ja, en dat is wel erg belangrijk, dat je toch elke dag met een glimlach naar de ijsbaan gaat. Ja. En niet dat je denkt van, moeten we weer trainen. Nee. Ja, dat is een heel groot verschil met een team denk ik ook wat succes heeft dan een team wat net niet haalt. Nee. Kevin, wat is de spirit in het team dat het no zo goed gaat? Nou, ik denk toch de werklust. Ik denk dat het meer dan voorgaande jaren is. Ja, en toch wel betere spelers ook. En als we met z'n allen gewoon werken en als team gewoon ervoor strijden, dan heb je altijd wel een grote kans op een overwinning. Ja.
Maar als het vergelijkt mooi, want toen zit al heel lang bij de Flyers. En de heeft ik het vorige jaar mooi maken. Dan wist wij jonger en zie je misschien net in het team. Maar wat is nou het grote verschil? Zeg het maar gewoon eerlijk. Ja. Kom maar. Toch de coach dan, denk ik. Ja, is het de coach? Nee. Dat wordt jongen een hele lange discussie. Maar wat is het verschil? Is het, want ja, in die spirit, is het inderdaad een coach die strenger is of die duidelijker is? Of is het puur de samenstelling van dat team? Het is gewoon echt alles bij elkaar op eigenlijk. Het is eigenlijk in alle fronten is het eigenlijk gewoon verbeterd dan de laatstgaande jaren. En als het nou de coach is of de spelers en de training, dit helpt natuurlijk ook. En ja, ik denk dat er gewoon alles bij elkaar op is. Ja. Dat we gewoon een beter team zijn geworden. Er is een team ontstaan. Er is een team zetten wat werkt, dat het in je richting je als team zijn. Dus het is net het individu dat links of dat verschillende groepen binnen. Nee, het is een team. En het is duidelijk, en het is jammer, echt goed voor hier in Hans Kroon en Justin Bekkering dan als coaches. Nou, die jongen die gingen een krek stappen met ijshockey en die willen ergens deel zetten. Dat zet misschien nog net helemaal riep voor wie. Maar ik een groep hier, want ik had die jongens niks kwijt genomen door de prestatie, maar dat ken net. Ik bedoel, ik mijn groep deel zetten en wij zijn er in het loop van het seizoen bij komen. Dus, maar goed, Justin is nu assistentcoach. Hans had toen al jong dat zijn maatschappelijke carrière voorging. Nou goed, ik denk dat dit een stukje ervaring, ik ga maar als coach zijn als op een bepaald niveau een groep sturen wordt. En dat wie denk ik even te betiet. En nu kan Justin mooi in een bepaalde schaduw zich ontwikkelen. Ja. Wat vreeg je van die team, Chris? Wat is die manier van trainen en coachen? Nou, ja, dat iedereen hard werkt. Eigenlijk hebben we 3 kernwaarden. Iedereen werkt hard. We hebben discipline. En dat is niet alleen het uit de strafbank blijven, maar ook in het patroon wat we willen spelen. Ook als je geblesseerd bent, dat je op tijd naar de arts gaat. Dat je dus goed voor jezelf zorgt. En uiteindelijk het belangrijkste, want inderdaad rijk worden we er niet. We moeten het ook allemaal leuk vinden. Ja. En dat zijn eigenlijk de 3 kernwaarden van hoe ik het benader. En, en dan gaat het erom dat je jongens aan boord krijgt. Binnen die kernwaarden. Dat iedereen inderdaad hard wil werken, verantwoordelijkheid wil nemen in zijn discipline. Dat er een peer binnen die ik de karren loeken willen, zeg maar. De kar trekken. Ja, nou, dat is altijd, ik dacht dat het dat was hoor. Ja, maar, dat is inderdaad wel belangrijk. Je moet inderdaad wel hard willen werken als je bij mij in het team speelt. Ja, want wat is het net frustrerend als de ijshockeyer bent? Nou ja, de kister. Dat is een goede onkostenvergoeding, maar een paar 100 meter verderop zitten er echt duur betellen voetballers, wil misschien lieke hut of misschien wel hudder trainst. Is dat net frustrerend, jongens? Ja. Zeg het maar eerlijk. Ja, misschien toch wel een beetje. Ja, het is, we werken hard met z'n allen ervoor en ja, maar je moet het ook leuk vinden en daar doen we het ook eigenlijk voor. Ja, in ijshockey, wat ik nog jongen en ouder in de periode, dat de meesten volle meer met die sport bezig zijn en die echt meer de kern van die sport pakken om zich onder het deel te zetten. En maar toch word je er heel mooi vertellen, of net, Kevin? Het zou mooi zijn, ja. Maar ja, het is niet in Nederland en ja, ik zou de sport ook doen als ik er wel voor zou moeten betalen. En als ik 2 keer in de week maar kon trainen, en dan zou ik het nog doen. Ja. En het is mooi dat ik nu een leuke onkostenvergoeding voor krijg en dat alles goed voor me geregeld is. En dat zijn gewoon allemaal plusjes. Maar stel dat ik nou gewoon contributie had moeten betalen zoals iemand die ook gewoon normaal voetbalt. Want niet iedereen is natuurlijk een topsportvoetballer en speelt bij SC Heerenveen. Nee, natuurlijk niet. Nee. Die moeten ook gewoon betalen. Ja, en, maar goed, het wordt wel als topsport zien. Ja, zeker. En we trainen ook als topsport. Want we trainen elke dag. En, ja. En dat wordt dan toch net beloond? Nee, maar ja, dat is met voetbal. En dat ik hoor je net in een depressie praten. Nee, zeker niet. Nee. Maar dat is met basketbal ook. Er zijn ook jongens die hartstikke hard trainen. En er zijn met heel veel sporten eigenlijk is het alleen met voetbal of met een individuele sport waar je eigenlijk echt mee rond kan komen. En dit is geen voetbal helaas. Nee, zij is het. Nou, binnen het vooral Nederlandse jongens, hè, er zijn 2 buitenlandse spelers. Vertel je die dan wel? Ja, bij ons zijn er 6 buitenlandse. En bij het Nederlands team waren er nog 2 Nederlands-Canadezen. Okay. En bij Heerenveen zijn het 6. Maar vertel je die dan vol, Jilt? Of is dat op dezelfde basis? We hebben op dezelfde basis. Op dezelfde basis. Ja.
Ja. Het is net zo dat de Boerlanden meer verzinnen dan Kevin of dat soort jongens. Oké, er zit geen verschil in. Nee. Nou heb je een begroting van €360.000. Dat klopt. Kun je toch €361.000? Daar komt die goede onkostenvergoeding bij natuurlijk. Ja. Maar wat kun je daarmee? Nou ja, je kan er een teamdeel zetten wat mij doet op dit moment binnen het niveau. Ja, we moeten natuurlijk je wil in verloop van de jaren wel wat meer ruimte creëren om terug te ontwikkelen. Want ja, de organisatie moet alleen maar vrijwilligers dienen worden. Ik hou het er zijn dat die slechtste betaalde banen ooit. Ik bedoel, vind ik niet erg, maar ik vind het hartstikke leuk. Maar het is wel zo om het verder te brengen, zal daar meer professionalisme in moeten. Ja, en heb je een sponsor nodig, want je bent geen haatsponsor. Het zou heel mooi worden. We hebben hele loyale sponsoren die. We hoeven ze net weer al hier op te nemen? Nee, dat ook niet. Nee, goed. Maar ik zal straks even nou rekening. Maar het is wel zo dat voor de toekomst een stabiele hoofdsponsor erbij, ja, dat zou de sport helpen. En goed, daar ben we wel mee bezig. Maar je kan op korte termijn zijn die op korte termijn helpt. Maar we kunnen ook zeggen dat we iets meer tijd nemen om de structuur erin te brengen voor de langere termijn. Ja, goed, ik bedoel, en daar ben we mee bezig. Ja. Er moeten weer glorietijden komen en er hele mooie glorietijden West, Henk. Ik geloof er absoluut in. Ik bedoel, we zitten ook maar gemiddeld op 1200 man. En goed, komend weekend zaterdag spelen we tegen alleen voor de beker. Met een weekend erop zien in Den Haag. Nou, daar moet meer dan 1500 tot ik denk dat we richting de 2000 mee komen. Nou weet ik nog wel dat die hal bomvol zit. Ik wel. Zal wij even zijn? Jo. Het is hier uitverkocht in Heerenveen. Ruim 4000 man die een enorm kabaal maken. En het goal! Dit is IJshockey. Brian de Bruin. Dat wordt erg ongezellig daar. Dat krijgen we ons wekelijks intermezzo blijkbaar bij IJshockey. Ja, het is dan wel leuk dat de jongens zich aan elkaar voorstellen. Maar ik kreeg toch de indruk dat ze elkaar al kenden eigenlijk. Van hier alleen op Schutters. Kevin, dit is West van Dreams, of net? Ja, hier droom ik zeker van. Om te spelen in een volle hal. Dat is echt, is echt mooi. Ja, en dan dat commentaar Henk. Frans Hendricks zei. Ja, dat enthousiasme, want dat verkepert natuurlijk zijn sport. En dat mis je natuurlijk ook in. Toen bij de NOS weer regelmatig elke week in de samenvatting. Maar Sanien maakt de sport populairder. Ja, want is hockey te min op televisie? Ijshockey is te min op televisie. Ik denk absoluut dat het een tv-sport is. Ik wil, als er naar Jos toe, de dynamiek van ijshockey. Ijshockey had net momentum rust. Er gebeurt altijd wat. Ja. Als je dan juist naar Nederland in Duitsland, dan ga je natuurlijk wordt les van de spieren van het gapje. Dat is voor je slier. Ja, goed, maar ijshockey, dat nooit. Echt, er gebeurt altijd wat. Ja, maar goed, aan de andere kant, het is weer een hele lietse sport worden. Als het just hoeveel teams er binnen en... De sport had in mijn optiek toen het Nederlands team naar de Olympische Spelen geweest is en daarna is het bestuurlijk is net een fundament maken. En goed, toen is het steeds meer voortzakken, maar in potentie had die sport wel wat. Alleen goed, je moet ergens beginnen. En ik denk dat het bestuurlijk niveau op dit moment bij de bond wat beter is dan 2 jaar geleden. Ja. En dat we langzamerhand, goed, er zijn al die wel ideeën om een commercieel model te maken van een 8 Nederlandse teams. Maar goed, dat maakt de eerste basis maar bij de clubs wel wat beter en dan kan je daar verder in ontwikkelen. Je bent in elk geval op een goede waai. Ja, we doen het best. Ik bedoel, meer kunnen we net doen. En goed, het is leuk dat we op dit moment de eerste staan. En de kans eerder zijn. Ik bedoel, of we nou al mij toch of net mij toch, het mij altijd natuurlijk. In sport is altijd mooi winnen. Je kan nooit gauw genoeg kampioen worden, hè? Dus, nee. Kevin? Het mag. Mag ja. Ja, nee, het moet. Hey, ja. en wat denk je? Zit het erin? Ja, we doen ons best ervoor natuurlijk. En meer dan het best kan je niet doen. Nee, de spirit is er. Ja, dat is er zeker. En de goede coach, de kampioenenmaker. Die is er ook. Die is er. Dus je hebt toch een naam te verdedigen. Nee, ik doe mijn best. Niet in je tweede jaar, gewoon bam, eerste jaar. Ja. Moet kunnen. De tradities zijn er ook op doorbroken te worden. Ja, dus, zij is het. Ja, zij is het. Maar goed, het is, de druk me net de heul lezen over mij door is hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Ik wil je bedanken voor de komst hierin. En een heel soort succes. Het komend weekend weer winnen van Geleen. Toch? Zo is dat. Dit weer het Boppenslagcafé. Na je weekend dan ben we er weer. Dan zijn we het heel Cambuur en Mandy van Zels weer een reguliere Boppenslag. Maar onder de prijs der giganten op de drafbaan van Wolfgeer. Maar de presentatie van de glossy van Usderk. Maar dadelijk skiën jij naar het Nijsjoort een heel mooi weekend aanwezig. Doeg! En zeker graag.